Bingo, je vooraan. In Westzorgcentrum Bruggelenkamp is de wekelijkse bingo tiege populair. Het is voor de bewoners echt even een uitstapje. En daarom komen ze altijd manmachtig naar de recreatieceel. Het is zo mooi altijd, hè? Gezellig, al die mooie meiden, waar haast bij mooi om. Je bent altijd alleen nog uiteindelijk heen. De Bjorn die vindt ik mooi. Dus mijn zuster. Ja, de beste twaalf hoor. Ja, ik denk het is zie ik binnen, maar ja, het is vaak altijd nog weer met 4 zetten. Ja. En dan ben ik vaak altijd de zaal en dit er binnen. Ik ben er al dagen. Alle dagen met de bingo? Nou, als er bingo is. Maar ik woon hier, hè, in Bruggelenkamp. En ik kwam hier en dan zijn ze, toen ik in Scottie weer geet, Bruggelenkamp is ervan opknapt. Ja. Toen je wijn is het opknapt? Ja, toen ik kwam ben is het opknapt. Ik hou de fleur er wat in. Ja, dat ben ik helemaal vergeten, maar... En ook tijdens de bingo, dan ben je ook wat een sfeermaker? Nee, met de bingo daar bemoei ik me net mee. Dan haal je het werk bij, hè? Nou ja. En zo bingo, dat is een aardig ietsje, hè? En dan ben je weer een uur kwijt. Zo bij het simmer, dan kom ik je net, hè? Dan ben ik boeten door. De binnen bij de bingo verskaten liet ze prijsjes te winnen. Maar daar doen de bewoners het net voor. Het is gewoon weer even mijn zitten en koffie drinken en ja, daar gaat het om. Ja. Alleen nog bij de haarprijs worden ze wel fanatiek. Nou gaan we voor de beer. Als het sappier is en het is voor de beer, dan wil ik hem wel hebben zelfs. Maar iedereen wil hem hebben. Ja, maar die beer is populair, hè? Ja, maar ik haal het rijf en ik denk,